Goedemorgen, het is 10 uur en we starten met de keuring. Ik hoop dat iedereen een fijne keuring heeft. Het weer zit mee, het is niet te warm en ook niet te koud, dus we kunnen het allemaal goed volhouden. En ik hoop dat de kwaliteit van de paarden goed is, dat wij ook positief kunnen keuren en willen keuren, dat doen we sowieso. Maar we gaan van start met een tweetal veulens en daarna gaan we met de volwassen paarden verder. Het lawaai van de auto's van de A7 is niet storend, hoop ik. Dat zal misschien op een livestream wel een beetje lastig worden, maar ja, dan moeten we eens vragen dat er minder auto's rijden en dat zal lastig worden. Goed, we gaan beginnen. Mares and some stallions. Not the noise of the cars on the highway, but we can't stop them. So, have a nice day and follow us. Een veulen met veel front. Kon iets edeler in zijn hoofd zijn. Heeft een goede schouderligging. Ook een voldoende sterke rug. Fijner in het beenwerk mogen zijn. De stap zou ook iets meer spronggebruik kunnen hebben. En ook iets meer ruimte. In draf waardeert hij hem wel op. Gaat hij
Opwaarts heeft hij een goed achterbeengebruik, zou misschien iets meer onder kunnen brengen en het voorbeen iets meer uit kunnen leggen, maar al met al leuk tweede premie vullen. Gefeliciteerd. So now I do it in English and this is full.
Nummer 2, uitslag hiervan. Een veulen dat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Heeft een lange verticale hals, een schuinschouder. Zou in de rug ook iets sterker mogen zijn. Ook kruislenden aansluiting zou misschien iets sterker mogen zijn. Het kruis is voldoende van lengte, maar erg hellend. Het veulen is hoogbenig, maar zou in de voorbeenstand correcter moeten zijn. Het veulen is nogal Frans en achter koehakkig. De stap is ruim en ook met veel voldoende kracht en voldoende veer. In draf zou het veulen graag iets opwaartser willen zien draven en het achterbeen iets meer onder het lichaam brengen. Door het beenwerk wordt het vandaag een derde premie. So now the results of number 2. The head got a little bit nobler. The neck is long and vertical. Good shoulder. The back is a little bit weak. Also the croup loins connection could a little bit stronger. The croup is long enough but very sloping. The legs are long enough but the stand of the front legs is very tuning out. And the fall is very cocked. The walk was roomy and also powerful. In trot she could more uphill and the hind legs more under the body overall. Because the quality of the legs is the third premie today.
Goed, we zijn eruit. We hebben ze even iets langer laten stappen, omdat we voor een paar paarden de stap wat beter wilden bekijken. Ik begin met nummer 6. Een paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Ook iets meer nek zou kunnen hebben. De hals is voldoende van lengte. Goed schouderligging. Ook de rug is sterk. En het kruisje zou iets meer lengte kunnen hebben. Het paard is voldoende hard en droog in de benen. Zou ietsje correcter in de voorbeenstand mogen zijn. De stap is wat kort en mist daar ook in wat lichaamsgebruik. In draf maakt het paard veel front, heeft hij een goed voorbeen. Wordt hij een beetje snel van achteren, hij zou iets meer zweefmoment kunnen hebben. Al met al een goed gebouwd paard, wat goed voldoende draaft en in stap iets meer kwaliteit zou kunnen hebben. Het paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Dan krijgen we nummer 3. Paard is voldoende edel in zijn hoofd, heeft een lange verticale hals, heeft voldoende neklengte, het schouder is voldoende schuin, zou in het middenstuk ietsje sterker mogen zijn, is ook wat gerekt in het middenstuk. Het kruis is voldoende van lengte, iets hellend. Het beenwerk zou iets harder en iets droger mogen zijn, ook de voorbeenstand zou correcter moeten zijn. De stap zou ook iets meer lengte kunnen hebben. In draf is het paard voldoende opwaarts, heeft hij ook voldoende zweefmoment. Dit paard wordt vandaag ook opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Dan nummer 5, een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is, heeft een lang hoofd. De hals is voldoende van lengte, heeft een iets steil schouder. Ook in de rug zou het paard ietsje sterker mogen zijn. De kruislende aansluiting is voldoende, zou iets bespierder kunnen zijn. Het kruisje mist ook wat lengte. Het paard heeft voldoende lengte in zijn benen, heeft misschien een iets kort voorbeen. En ook de voorbeenstand zou ietsje correcter kunnen zijn. Er zou ook iets harder en droger in de benen mogen zijn. De stap was voldoende ruim, maar zou daar iets meer lichaamsgebruik in kunnen hebben. In draf is hij voldoende ruim en opwaarts en heeft hij ook voldoende souplesse. Het paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek, ook met een 3e premie. Nummer 4, een paard met een edel hoofd, heeft een iets korte hals en mist daar ook iets nek. Schouder ligt er goed in. De rug is voldoende sterk, ook het kruis zou ietsje meer lengte kunnen hebben, maar is goed van ligging. Het paard heeft een voldoende lengte in het voorbeen. Zou iets edeler of iets meer jeu in zijn bouw kunnen hebben en ook iets meer rastype kunnen hebben. Maar het paard wat enorm goed stapt, heeft veel ruimte in die stap, ook lekker door het lichaam stapt. In draf zouden we misschien iets meer opwaarts willen zien en het achterbeen iets meer onder het lichaam kunnen brengen. Maar we maken ook paarden ster met een hele goede draf. Maar we zijn ook van plan om paarden de stap goed te belonen. De paard wordt vandaag vanwege de hele goede stap ster met een 2e premie. So now in English, we start with number 6. Number 6 is a little bit nobler in the head. The neck is long enough and a little bit vertical. The upper line is strong and also the croup is got a little bit more length. The horse could also a little bit correcter in the stance of the legs. The walk was a little bit short and could a little bit more suppleness, and trot he makes a lot of front, good front leg. The hind legs needs more on a little bit more under the body. And then number 3 is a head
could a little bit nobler, a long upstanding neck. The upper line could a little bit stronger, more muscles. The walk was a little bit short, and in trot he needs a little bit more uphill. And the front legs are very tuning in. Number 5 could a little bit more. I have to see in my book, no horse anymore. Number 5, the head is could a little bit nobler. The neck is a little bit long and a little bit heavy. The back could a little bit stronger. And walk, he could a little bit more roomy and also a little bit more through the body. And trot is uphill and enough suppleness. Also a third preemie. Then number 4, the horse was a little bit built downhill. The head was noble. The neck could a little bit longer. Also the pool of the neck could a little bit longer. Good upper line and also a good grip. The walk was roomy and very active. And in trot he was a little bit downhill. A little bit, the legs could a little bit more under the body. But because the very good walk, we make a star with the second preemie.
Uitslag van nummer 7. Een paard wat misschien iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Heeft voldoende halslengte, daarbij iets onderhals. Het schouder is steil. De rug en vooral kruis-lende aansluiting zou sterker mogen zijn. Het kruis is voldoende van lengte, maar iets hellend. Het paard is voldoende correct in zijn benen. Zou ietsje droger kunnen zijn. De stap is voldoende ruim. Zou ook daarmee iets meer lichaamsgebruik mogen hebben. In draf zien we hem graag iets meer opwaarts draven. En ook het achterbeen iets meer onder het lichaam plaatsen. Al met al nemen we dit paard op in het stamboek. So now in English, the head could a little bit nobler, the neck is long enough, but a little bit under neck. The shoulder is steep, the back and also the croup launch connection could a little bit stronger. The croup is long enough, but sloping. The walk was roomy enough, could a little bit more through the body. In trot, she could more uphill, the hind legs a little bit more under the body. Overall, we take her in the stud book today.
Dan volgt hier... Hij doet het niet. Dan volgt hier de uitslag van nummer 9. Een paard wat voldoende edel is en hoofd is. Zou iets meer neklengte kunnen hebben. De hals is voldoende van lengte, ook voldoende verticaal. Schouder is wat steil. Achter het schoft, het paard heeft veel schoftontwikkeling. Achter het schoft zou iets mooier mogen doorlopen in de rug. De rug is voldoende sterk. De lendenen zijn iets smal en zijn iets gedreven. Het kruis is voldoende van lengte, maar ietsje hellend. Het paard is wat onderstandig en ook ietsje hal in het voorbeen. Het achterbeen is licht sabelbenig, wel voldoende droog en hard. De stap is voldoende ruim, maar zou wat meer tact kunnen hebben en ook iets makkelijker door zijn lichaam mogen stappen. In draf is het paard ook voldoende opwaarts. Hij houdt daarbij zijn rug wat strak en zou daarbij ook het achterbeen iets meer met souplesse en iets meer onder zijn lichaam mogen plaatsen. Al met al nemen we dit paard op in het stamboek. So number 9, the head is could a little bit nobler. The neck is long enough, but the pool of the neck is a little bit short. The horse has a good withers, but the withers could more flowing in the back. The back is strong. The loins could a little bit more musculate, and the croup is long enough but sloping. The legs are good from quality, hard and dry, but a little bit sickle-hocked. The walk was roomy enough, but could a little bit more through the body. And trot, she needs more uphill and more using of the back. So overall, we take her in the stud book today.
Dan nu de uitslag van nummer 10. Paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn, heeft wat een lang hoofd. De hals is voldoende van lengte, maar zou iets meer nek kunnen hebben. Het schouder is wat steil. Een sterke bovenlijn. Paard heeft een kruis wat iets hellend is, wel voldoende van lengte. Paard zou iets droger in zijn voorknieën kunnen. Heeft ook een iets kort voorbeen, nadat hij groot is. Een paard zou in stap iets meer ruimte kunnen maken. Ook had hij af en toe wat moeite met de takt. In draf is het paard voldoende opwaarts. Zou iets meer buiging in zijn sprongen mogen hebben en ook iets meer takt kunnen hebben. Al met al nemen we dit paard op in het stamboek vandaag. Number 10. The head could a little bit nobler. It had a long head. The neck is long enough, but the pool of the neck could a little bit longer. The shoulder is a little bit steep. The back is strong. And the croup is a little bit sloping. The quality of the legs could a little bit more hardness in, and also in the front legs. The walk was long enough, but could a little bit more power. In trots, he had sometimes could a little bit more suspension, and also a little bit more roomy, and a little bit more tact. So overall, we take it in the stud book. Dan nu de uitslag van nummer 8. Een paard met een edelhoofd zou iets meer halslengte kunnen hebben. Is ook iets stijl in het schouder. Heeft een voldoende sterke bovenlijn. In het kruisje is hij voldoende van lengte, maar ook iets hellend. Het paard heeft voldoende lengte in zijn benen. De stap is af en toe, die is kort lang, die zou iets gelijkmatiger mogen zijn. Wel voldoende van lengte. In draf is het paard voldoende opwaarts, heeft hij ook voldoende buiging in het spronggewricht en zet het achterbeen ook voldoende naar voren. Dan zou je iets meer ruggebruik mogen hebben. Maar al met al wordt het paard vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. So number 8, the head is noble, the neck could a little bit more length, the upper line is strong enough, the croup is long but a little bit sloping. In walk she's a little bit short long, and in trot she's good uphill, good suspension, but hind legs could a little bit more under the body. Overall we take her in the stud book with a third premium.
We zijn eruit, eerste groep 3-jarigen. We beginnen met nummer 16. Paard wat voldoende edel in zijn hoofd is wat recht in zijn hals. Heeft een voldoende sterke bovenlijn. Het kruis is voldoende van lengte. Is iets hellend. Paard is wat sabelbenig. De stap is voldoende ruim, maar zou in het voorbeen iets gelijkmatiger moeten stappen. De draf is voldoende opwaarts, maar mist daar wat lichaamsgebruik in. Paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Dan hebben we nummer 11. Een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft een hals die ook voldoende van lengte is, ook verticaal is. Is ietsje stijl in zijn schouder. Zou ook in de bovenlijn, vooral de rug, ietsje sterker mogen zijn. Kruis is voldoende van lengte, maar iets hellend ook. Het paard zou ietsje droger en harder in de benen mogen zijn. De stap is voldoende ruim en ook voldoende door het lichaam gestapt. In draf heeft het paard een heel goed voorbeengebruik, maar zou van achteren iets meer moeten gaan zitten en het achterbeen iets meer onder het lichaam moeten plaatsen. Het paard wordt vandaag ook opgenomen in het stamboek met een derde premie. Dan krijgen we nummer 13. Een paard met veel ras, heeft een edel hoofd, heeft ook een lange hals die verticaal geplaatst is. Schouder is ietsje steil, ook in de bovenlijn is het paard sterk. Kruis is lang, maar iets hellend. Ook het paard is iets sabelbenig en zou iets correcter in het voorbeen moeten zijn. De stap is voldoende ruim, maar zou wat meer activiteit mogen hebben en ook iets meer spronggebruik. In draf is het paard opwaarts, heeft hij veel zweefmoment en maakt hij veel front. Het paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Ster met een tweede premie vanwege een goede draf en een sterke bouw. Dan krijgen we nu nummer 14. Een paard met een edel hoofd. Heeft een voldoende lengte in de hals. Zou iets meer neklengte kunnen hebben. Maar heeft ook een sterke bovenlijn. Een schoft die mooi doorloopt in de rug. Kruis zou ietsje meer lengte kunnen hebben misschien. De stap is ruim. Heeft ook voldoende spronggebruik. In draf is het paard opwaarts. Heeft veel spronggebruik en veel zweefmoment. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Ster verklaard met een eerste premie. Gefeliciteerd. So now in English, we start with number 16. It's a little bit straight in the neck. Good upper line. Good upper line and walk. She could a little bit more. She walk was roomy enough. Could a little bit more regularity in the front legs. The trot is uphill. Missed sometimes using the back a little bit more. So she comes in the stat book with the third premie. Number 11 is good. Noble head, the neck is long enough, the back is a little bit weak, the croup is long enough, the front legs are a little bit short, the walk was roomy and powerful, and in trot she could more uphill and a little bit more suspension. In number 13, a lot of ratio type, and long neck, upstanding neck, good upper line. The croup is a little bit sloping, the walk could a little bit more active and also more bending in the hocks. In trot she's uphill and good using of the hind legs, so she comes in the stat book with the second premie. And then we have number 14. It's a horse with a noble head, the neck could a little bit longer, good upper line, good group, very good walk. And so in trot she had a lot of suspension and a lot of room, so she comes in the stat book with the first premie.
Uitslag nummer 17. Een paard met een voldoende edelhoofd. Hals is voldoende van lengte, ook goed van ligging. Heeft een verticale hals. Schouder is voldoende schuin. Paard is ook voldoende sterk in de rug, maar kruis-lenden aansluiting zouden we graag wat sterker willen zien. Het kruis is voldoende van lengte, ietsje hellend. Paard zou ook iets harder en droger in zijn beenwerk mogen zijn. Is ook wat week gecoat. De stap is voldoende van lengte, ook met voldoende ruimte en voldoende lengte hetzelfde. Maar het paard ook voldoende lichaamsgebruik. In draf zou het paard graag wat opwaarts willen zien draven en ook het achterbeen iets meer onder het lichaam zien plaatsen. Vandaag krijgt het paard geen premie. So now in English, the head is noble, the neck is long enough, vertical, the shoulder is sloping, the back is strong enough, but the croup loins connection could a little bit stronger, and also the croup is long but very sloping. The walk is roomy enough, but could a little bit more suppleness. In trot, he needs more uphill, and the hind legs a little bit more under the body. So today, no premie.
Dan volgt hier de uitslag van nummer 18. Paard met een edelhoofd. Ook ietsjes zwaar in de hoofd-halsverbinding. Hals is voldoende voor lengte, zou ook iets meer neklengte kunnen hebben. De bovenlijn is sterk. Kruis is voldoende voor lengte. Het voorbeen zou iets meer lengte kunnen hebben. Is voldoende of is correct van standen. Het probleem zit bij deze merrie toch wel in de stap. We hebben hem heel veel tijd gegeven, want ja, het is een correcte merrie. Maar de stap blijft kort lang. Dat is ook zijn probleem voor de ster. Het paard wat goed draaft, makkelijk in de wendingen ook draaft, zou daarbij het voorbeen misschien iets meer uit kunnen leggen en ook iets meer front kunnen maken. Maar vanwege de stap wordt het paard vandaag met een derde premie beloond. Number 18, a noble head, nice upstanding neck, a little bit heavy in the head-neck connection. The upper line is strong, the croup is long enough, and the quality of the legs is good and hard. The problem of this horse was the walk. The walk was a little bit short, long all the time. We gave her a lot of time to make it well, but it stays short, long. In trot she was a little bit downhill, good suspension and good length in the walk and the trot, very good trot, but because the walk we give her a third premie.
Dan nu de uitslag van nummer 19. Onze eerste en enige ruin. Een paard met een edelhoofd. Veel rastype. Heeft een lange hals die ook goed geplaatst is. Sterke bovenlijn. Ook een gewenste ligging van het kruis. Het beenwerk, daar hadden we iets meer moeite mee. Er zou iets meer kwaliteit mogen uitstralen. Vooral op het voorbeen. De stand van het voorbeen. Het paard stapt vlijtig, makkelijk en ruim. Zou daarbij misschien iets meer de rug los kunnen laten. In draf heeft het paard veel lossigheid over zich. Ook dan is hij misschien in de rug ietsje strak. Maar zijn beensettingen zijn goed. Hij heeft veel zweefmoment. Al met al een paard met een zoveel ras. We hebben hem een heel hoog cijfer voor ras gegeven. Dit paard krijgt vandaag een ster met een eerste premie. Gefeliciteerd. So now in English, a horse with a lot of racial type, long manes, nice noble head, a long upstanding neck, good upper line, a little bit straight in the upper line, good group. The front legs could a little bit correcter, but overall the walk was roomy and also powerful. And trot, he's uphill. He is uphill, a lot of suspension, easy trotter. So overall we give him a first premie, a gelding with a first premie. Congratulations.
Nummer 20. Een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft een lange hals die ook goed geplaatst is. Schouder is een beetje steil. De rug is voldoende sterk. Kruislenden zou misschien ietsje sterker kunnen zijn. Kruis is lang, maar iets hellend. Voorbeen heeft voldoende lengte. Heeft wat een lang achterbeen. De stap is voldoende ruim en ook goed door het lichaam gestapt. In draf is het paard ook opwaarts. Heeft hij een goed achterbeengebruik wat goed onder het lichaam wordt geplaatst. Al met al maken we deze hengst vandaag ster. So now in English, a horse with a good racial type. The head is noble and a long upstanding neck. Good, the shoulder is a little bit steep. Good upper line. The loins croup connection could a little bit stronger. The croup is long but a little bit sloping. The quality of the legs is good. In walk he is roomy and also good through the body. And in trot he is uphill. Also a lot of suspension and good using of the hind leg. So we make him star today.
Uitslag van nummer 21, een volle broer van nummer 19. Het paard wat iets edeler in zijn hoofd zou kunnen zijn. Het paard is wat zwaar in zijn hoofd-halsverbinding, wat zwaar in de kaken. Heeft voldoende lengte in zijn hals. De schouder is ietsje steil. De rug is voldoende sterk, of een sterke rug. Het kruis is voldoende van lengte. Het paard heeft een goede voorbeenstand, maar is redelijk sabelbenig in het achterbeen. De stap was ruim, met veel lichaamsgebruik. In draf maakt het paard zich mooi, is hij opwaarts. Heeft hij ook een heel goed achterbeengebruik. En zet het voorbeen ook goed weg. Het paard wordt vandaag ook ster verklaard. So in English, the horse got a little bit nobler in the head. It's a little bit heavy in the head-neck connection. The neck is long enough, good upstanding neck. The shoulder is good. The upper line is strong, good group. The quality of the legs is very sickle-hocked. In walk, she was roomy and also good through the body. In trot, he is uphill and then good bending in the hocks and a lot of suspension. So we make him star today.
Dan de uitslag van nummer 22. Een paard met heel veel front. Het hoofd is voldoende edel. Heeft veel lengte in de hals. Ook een verticale hals. Goede schouderligging. In rug, lendenpartij, zouden we hem graag iets sterker willen zien. Kruis is wat hoger als zijn schoft. Heeft ook voldoende lengte in zijn kruis. De stand van het voorbeen is correct. Hij heeft wel wat lange hoeven voor. Het achterbeen zou ook ietsje droger kunnen zijn. Paard wat met veel lichaamsgebruik en ruim stapt. In draf maakt hij zich heel mooi. Maakt hij ook zijn passen goed af. Heeft een goed achterbeengebruik. Vanwege zijn goede beweging wordt dit paard vandaag ook ster verklaard.
Uitslag. Uitslag. Uitslag, uitslag. Hallo, hallo, hallo. Ja, we zijn er weer. Uitslag van nummer 23. Een paard met een voldoende edel hoofd. Hals is voldoende van lengte, is iets horizontaal. Heeft een iets steil schouder. Voldoende sterke bovenlijn. Kruis is ook wel goed van ligging. Het achterbeen is iets sabelbenig gesteld. Hij zou ook iets meer lengte in zijn voorbeen kunnen hebben. De stap was voldoende ruim en ook goed door het lichaam gestapt. In draf dan zie je hem liever iets opwaarts draven en ook het achterbeen meer naar voren plaatsen en iets meer onder het lichaam plaatsen. Paard wordt vandaag geen ster. So number 23. The head is noble enough, the neck is long enough, it's a little bit horizontal, the shoulders a little bit steep, the back is strong enough, the croup is good shaped, the walk is roomy enough and good through the body, and trot he could a little bit more uphill, and the hind legs more on the body. No star today. So. Zo, dit was het laatste paard voor vandaag. Ik denk dat we een leuke keuring hadden met een goede kwaliteit. We mogen niet klagen over het aantal sterren van vandaag. En het weer was prima. We konden zonder jas keuren. Dus heel fijn weer. En ook een fijne keuring. Dus tot de volgende keer. So now in English it was our last horse. We had a good quality here. Good stars and good weather, and we see you next time again.